Gijs, hoe gaat jouw zomer er deze zomer uitzien? Nou, super moet ik zeggen. Want we hebben net een nieuwe single uit, Superdag. En we komen wat mooie dagen tekort. Maar aan de andere kant, de muziek is vrolijk. Wat maakt een dag een superdag? Goed weer. Lekker drinken, lekker eten. Gezelligheid, vrienden erbij, alles. Dat klinkt heel Bourgondisch. Dat ben ik ook. Ja, ik ben Bourgondisch ingesteld, ja. Ik ben niet alleen zanger. Ik doe ook wel eens wat presenteerwerk. Dus dat doe ik ook wel eens. En, nou goed, en een hoop platen maken, een hoop in de studio zijn. Dus dat... Ja, Superdag heb ik zelf geschreven. De single die daarvoor zat, dat was Geef aan je liefde. Dat was een cover van Billy Joel. En die heeft eigenlijk heel mooi uitgepakt. En die is goed gedraaid, is ook goed opgepikt. Wordt in de kroegen aangevraagd. Daar zijn we eigenlijk wel heel blij mee. En die tekst heb ik ook zelf geschreven. Dus daar was ik eigenlijk wel heel trots op, ja. De volgende plaat die heb ik hier vanavond ook staan zingen. En die is afkomstig van mijn laatste album. Ja, een hele lekkere swingende plaat. Dus wat dat betreft, ja, de mensen moeten me zeker in de gaten houden. Wanneer gaat die ongeveer uitkomen, Gijs? September. De Nijmeegse Vierdaagse, heb je daar iets mee? Nou, ik heb op de Nijmeegse Vierdaagse een aantal jaren opgetreden voor een schoenenmerk. En, dus vandaar dat ik er al een beetje bekend mee ben. Maar dat was dan echt op de donderdag als wandelaars voorbij kwamen bij Berg en Dal. En ja, dat is wat ik ermee heb. Ik vind het een geweldig evenement. En alle lof voor de mensen die 4 dagen uitlopen. Maar opgetreden voor een schoenenmerk, hoe kom je daar zo bij dan? Ja, dat is weer een kennis van mij. Dus ja, dan kom je via een keer aan de praat. En die man zag me optreden en zei: ik wil jou graag hebben bij de Nijmeegse Vierdaagse, bij ons podium.